Mooi. Beste mensen, het is net warm, dus we moeten dus warm spelen. We nemen alle weer even een tekst in gedachten. En dan draaien we eens alle om. En we doen die tekst eerst zacht, een lietsbietje luider en heel luid. Gaat uw gang. OKK staat voor oefening kweekt kunst. En hoe is het zo ontstaan? Ja, het is, we bestaan al 100 jaar, dus ik had er net bij geweest. Maar ja, het is gerelateerd aan hier op Bierenskwallen. En spelen zich dan al in een café, aan de boppenzeel van het café. En ja, ze staren gewoon eerst tegen een toneelclub worden. Ja, trolliëren. Maar wat net is, ik kom erop. Wat bedoel je? Loeren, Mooi. We beginnen even opwarmen. Dat betekent dat we nu verder gaan in eigen groepen. Ik begin met prei en prostitutie. Die moet je dadelijk blijven. De oren, zoek ze, gaan even in een lokaal en gaan even lekker door de tekst heen. We spelen op 3 verschillende locaties. En de mensen die maken van A naar B en totdat ze alles jongen hebben. Dus het wordt een heel gebeuren hier in Verbert, maar ja, we hebben er zin in. Kom verder. Ja, pet nou. Ja, Jemme. Pet nou. Nou, wat zei je? Zullen we dan... bist dan z'n vier? Wat bedoel je ook? Snap het net. Nou, als het z'n vier beste. Oh, heel mooi. Ha gele sokken, onderbroeken om. Oh, krimmeniekes. Nou, dan moest mijn mensen net maar thuiskomen, hè. Dan kwam er fotoskieren van. In 1953 kwam ik in Verwert bij Koblenz Verfabriek. Ik kom oorspronkelijk van Oensjerk. Dan moest niet in de kast, hè, want je kon net elke jongen heen weg. En toen was ik vrij, in de winter van 1953. Nou, en dat heb ik 25 jaar uitgehouden. En dan begin je iets en op lijst dan zet je meest in de hoofdrol en zo. Ja, nou, we schitterende tijd aan. Wat vind jij zo leuk aan het spelen? Dat is een goede vraag. Een van de jongens, die zei altijd, als we dan weer begonnen, ze zei, jongen, nou zijn we de kunst weer een beste op zo'n meter aan. Nou, dat dienen we net, maar wij hingen een geweldig, gezellig ploegje. Varkencursus. Ik ben een natuurtalent. Nou, wat zei je? Zullen we dan maar los? Nee, ik wil niet meer met die praten. Dan moest je wij gaan. Ga naar die hinders en die wedstrijd en die drank. Ga wij en lip in mijn rest. Ja, wie is? Nou, het geeft allemaal niks. En had jou dat zo shock kriebelt het dan ik werd? Nee. Oh. Nee, helemaal niet. Nee? Nee, dat niet. Dat is echt een kwestie van ralleren, dat gaat echt wat minder natuurlijk. Zo vroeger, dan moest erbij worden. Dan moest vooraan staan en dat kwam ik mij van die spelerij en al. Als er wat te doen was en dan moest wat praat worden, dan wie ik daar meestal bij. Maar dat is helemaal oer. Ja, dat moet oren maar doen. We zijn vergeten om bij die ruzie staan te gaan. Ja. Dat moeten we echt doen, want dan krijgt het volle meer aandacht van. Ja. En dan wordt het echt feller. Want dan roept de ene net weer niet waar in een op en del en op en del. Ja. Dat maakt het. Ja, maar te minimaal. Te minimaal. Ja. Prachtig. Dit kan aan de kant. En dan hebben we direct eerst koffie en thee. Ja, dat maakt ik er ook in, hoor. Dat kan het hoor. Dus heel mooi. Maar gaat het goed? Ja, dat gaat toch heel mooi. Ja, zeker. Ken ik net hoor. We gaan naar 3 weken, dus u moet erbij wezen.